Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Extra schrijft vandaag over een groep werknemers die gezamenlijk de arbodienst hebben benaderd. Ze willen een aanklacht indienen tegen de directeur van een verzorgingshuis. Die verzweeg namelijk dat de medewerker was besmet met corona. Volgens de directeur was dat een privé-aangelegenheid. Gevolg hiervan is dat veel mensen in het huis besmet zijn geraakt. En in totaal zijn er in een maand tijd 12 mensen overleden die waren besmet met het coronavirus. De werknemers vinden dat de directeur verantwoordelijk is voor de verspreiding van het virus. Er is al lange tijd interesse voor Cura-Hollanda Lodge, dat meldt de Extra vandaag. Sinds juli vorig jaar zijn er zo'n 6 geïnteresseerde partijen. Maar de Extra meldt vandaag dat naar alle waarschijnlijkheid een Albanese groep Cura-Hollanda Lodge gaat kopen. Volgens de krant is er heel veel interesse, maar zijn er nog geen contracten getekend. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos Danki para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, nota a importância, botar ela flow. A botar corção, botar na teu lugar especial. Ou para seguir, registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor corção. Zo'n 1000 kilometer ten oosten van Bermuda lijkt het eerste tropische systeem van het nieuwe orkaanseizoen in de maak. Als dit uitgroeit, krijgt het de naam Anna. Het is nu nog een gebied met veel onweersbuien, maar de kans is groot dat het systeem ergens in de komende dagen tot een tropische depressie uitgroeit. De storm zal geen gevaar vormen voor de Caribische eilanden. Maar net als vorig jaar begint het nieuwe orkaanseizoen daarmee al in mei. Dat is volgens de National Hurricane Center steeds vaker het geval. Normaal wordt 1 juni als begindatum genoemd, maar volgens de National Hurricane Center kan dat beter 15 mei zijn als start van het orkaanseizoen. In de Extra staan vandaag grote overlijdensadvertenties ter nagedachtenis van Rodolfo Rudy Picciolo. Hij is woensdag op 80-jarige leeftijd overleden. Picciolo was jarenlang actief als zakenman en investeerder op Curaçao. Samen met onder meer Dutch Schrier stond hij aan de weg van de ontwikkeling van Sea Aquarium en omgeving. Hij was een pionier van het Curaçaose toerisme en was onder meer betrokken bij de oprichting van Lions Dive, Breezes, Dolphin Academy, Suikertuin Mall en Substation Curaçao. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Volgens demissionair staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties is de Princess Juliana International Airport het belangrijkste project van de wederopbouw van Sint Maarten na orkaan Irma in 2017. Tijdens zijn bezoek aan Sint Maarten deze week heeft hij gesproken met de regering en die heeft volgens Knops inmiddels aangegeven dat ze nu gaan ingrijpen in het bestuur van de luchthaven. Dat zei Knops na afloop van zijn bezoek aan Sint Maarten tegen Caribisch Netwerk. Volgens de staatssecretaris vormt goed bestuur een essentieel onderdeel van de doorstart van de luchthaven. Hij zegt: alles gaat over goed bestuur. Nederland stuurt belastinggeld om Sint Maarten te helpen. Dat moet goed worden besteed.
In het kader van een onderzoek waarvoor eerder deze week al iemand is aangehouden, is gisteren een man opgepakt in zijn huis aan de Caia Cederella. Hij wordt verdacht onder meer van diefstal op de werkvloer, het vervalsen van documenten en witwassen van geld. Opmerkelijk is dat veel van de huisraad van de man ook is meegenomen. Daarbij gaat het onder meer om laptops, grote televisies, een tafelzet, een bankstel, een draagbare airco en meer van dat soort zaken. Opnieuw is iemand op Curaçao aangehouden die een marihuanaplantage in zijn tuin was begonnen. Dit keer gaat het om iemand die woonde in de wijk Groot Santa Marta. Het gaat om een 35-jarige man. In zijn tuin werd een plantage met 123 marihuanaplanten aangetroffen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.